steeds verwend, kom het open, mijn vuur! Mag niet dicht! Je hebt onze lijst al getekend, hè? Ja. Ja, oké. Ja. We hebben al 38 pagina's. 38 pagina's. Zal ik die eitjes voor je pakken? Ja. Wil je 6 of 10 stuks? 6. Dag Ineke. Wat is er, meis? Nee, niks. Oh. Niks. Gelukkig. Ach meisje, hey, word je er een beetje emotioneel van? Nee. Lijkt het zo. Oké. Okay. Hou je goed, hè? Ik zie je van de week. Goed? Goedemorgen, zus. Morgen. Ben je er lekker vroeg? Ja. Jongen. Het is nog niet eens kwart voor. Altijd eerder dan ik. Zo. Heb je er zin in, zus? Een beetje. Okay. Komt goed, hè, mij? We maken er wat van. Goedemorgen. Goedemorgen. Goedemorgen, zus. Zijn jullie vroeg, hè? Wat ga ik doen? Zullen we eerst de spulletjes naar buiten doen? Ja, Rosa. Misschien kan zusje dan even helpen met die winkelwagen-ding. De Super is een bijzondere winkel. Er werken mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Dat houdt in dat bijvoorbeeld mensen met een verstandelijke beperking, psychische problematiek hier kunnen werken. En hier dan weer kunnen reïntegreren. Suus, we hebben wel een bestelling. Nou, dacht ik al. Maak even de broodjes af. En dan doen we het samen. Expresso 10 krachtig deeg. Ik kan zus motiveren om het samen te doen. En een beetje lollig te maken samen. En ze bedoelde deze, maar die heb ik gegeven. Oké, zus, de thee. 3 keer munt van gewoon. 3 keer munt gewoon. Ja. Er staat er maar één. Volgens mij staat hij achter ook nog. Dus we nu even eentje en dan doen we straks achter ook nog. Engelse Milan. Peter, wil jij de mappen gaan ordenen? Ja, dat is goed. Ja, ik koop liever geen nieuwe mappen, omdat we... Ja, het ziet er naar uit dat we gaan sluiten. En dat de winkel gaat sluiten, dus dat zou jammer zijn. Veel van wat ik nodig heb, dat vind ik bij Rosa. Ik heb verteld dat het thuis vroeger niet zo gezellig was en daar toch wel wat aandacht in gemist heb. En ik merk dat ik, ondanks dat ik bijna 60 ben, dat ik daarna op zoek ben. En het is niet dat Rosa mij als moeder bij de hand neemt, maar ik voel me gehoord, ik voel me gezien. Ik vind er warm, ik vind er empathisch. Ze is zorgend. Ze let op. Dus dat is wat mij wat het mij brengt. En het mooie en het exotische en soms het lastige van het werken met Rosa is dat het een dame is die natuurlijk dun in jaren is, maar erg dik in ervaring. En dat zet me dan wel eens op het verkeerde been. En dat vind ik wel eens lastig, maar het is mooi. Ze is sterk, ze is stevig en daar kan ik me aan optrekken. En ik merk dat het iets is wat ik nodig heb. Peter is een hele lieve, zorgzame man. Gaat hartstikke goed, wil alles doen, kan heel veel. Ik moet met hem heel erg denken aan mijn vader, dus ik heb best wel een goede band ook met Peter. Ik zie gewoon heel veel terug in mijn vader en dat doet me gewoon heel veel. Want ik heb ook zelf natuurlijk een heel goede band met mijn eigen vader. Mijn moeder is op een heel laag pitje. Dus dat hoop ik wel weer op te kunnen bouwen. Maar er is gewoon heel veel beschadigd en dat moet gewoon zijn tijd nodig. Mama. Ja, mop. Ja, schat. Wie zijn allemaal op je belk? Willy en Melvin en Jeroen. Kijk. Jeroen staat achter de kassa daar. Melvin staat hier, die gaat volles lopen. Dat is een klant. En nu moet mama weer aan het werk, anders krijg ik straf. Ik hou van jou. Ik hou van jou.
En dit is Emiel? Mijn lievelingsklant, hè, Emiel? Absoluut. Ja. Nee, dat is mijn grootste vriend van de super. En die ken ik al vanaf Van Haren, waar ik eerst werkte. En nu hier. Ja. Voor de dagen, ja, voor een boodschapje en... Gaan we ik zie je weer. Nu naar de brug? Gezellig? Nou, kom dan. Dag Emiel. Dag. Tot morgen. Vanaf de Weide Venne naar het stadje hebben ze een brug gebouwd. Af en toe is het wel een beetje niet erg handig. Om 3:30 als de school uitgaat, er komen enorm veel fietsers. En er met wandelaars bij, zoals je dat ziet daar. En dan komen wij nog aan. En ja, dat, af en toe is het gewoon erg lastig. Daarom zijn we ontzettend blij met onze buurtwinkeltje. Ik hoop dat het mag ook blijven ook. U heeft uw handtekening natuurlijk wel aan gezet, hè? Nee, nog niet. Daarop. Zou je dat willen doen? Ja, tuurlijk. Oh. Als de winkeltje weg is, dan kan ik niet met eentje met een boodschap. Nee, dat kopen. Dat is heel jammer. Ja, hoor je veel. Is dit een handtekening nou, wel? Ja, absoluut. Dankjewel, lief. Ik zal helpen. Okay. Kaars kunnen we dan ook meenemen en dan ook een product. Ja. En zoals hier, Jan Hagel, maar die hadden we wel altijd, maar die is dan misschien gewoon hier in. Ik heb tot mijn 20ste gewerkt en ben nu 50. En ik heb ondertussen heb ik vrijwilligerswerk gedaan. En toen heb ik voor de rest niks meer gedaan. Omdat ik dat niet aan kan. Ik kan niet in een gewone winkel werken en daar ligt de stress te hoog. En ook omdat je aan je eigen twijfelt. Ik heb gewoon nog heel veel last van angst en fobieën. Dus ja, dan is dit het ideale winkeltje. Het is hier rustig, het is klein. Mensen nemen de tijd voor je. Ze weten allemaal dat er wat aan de hand is. Nou, Rosa kan je gewoon altijd op terugvallen. Dat scheelt ook. Alles is op. Ja, dus het is goed dat je het zegt. Ik heb net de laatste verkocht. Ze waren wel lekker hoor. Ja, alleen... Kan je ze niet bestellen? Ja, er was net een vrouw die wilde 20 voor zaterdag. Dus ik ga zo even kijken. Dat ik voor ons ook nog even 4 doosjes doe om gewoon te proberen. En, ja, wel gekleurd. Ja, die we nu ook hadden. Je hoeft geen bonnetje zeker? Nee. Wil je misschien je handtekening zetten? Ja. Ja, ik vind dit wel heel erg, want dit betekent dus dat hun dus ook niet naar een overnamepartner aan het zoeken zijn. Ja, dus eigenlijk zijn ze zonder onze weten zijn ze dus eigenlijk al dingen aan het organiseren hoe ze dat hier dan in elkaar kunnen zetten. Ga je dat als lunch gebruiken? Voor de lekker? Voor gewoon voor de lekker? Ja. Wat moet ik nu doen? Ik weet het allemaal niet. Weet je, als het gewoon klaar is, dan weet ik gewoon waar ik aan toe ben. Dan kan ik ook misschien iets van afscheid, iets regelen met de klanten, met de medewerkers, weet je. Dat zou ik wel fijn vinden. Waar ik tegenaan loop en wat me frustreert en wat me ook verdrietig maakt, is dat ik me niet denk dat ik me niet gezien voel. En als ik daar heel goed tegen zou kunnen, dan had ik wel een betaalde baan. Ja, maar dat is ook dat hij toen zei, die directeur van de Deen en de Plus kan je. Ja, ik wil zeggen dat. Dan denk ik van ja, als ik dat had gekund, dan had ik daar gezeten. Dan hadden we daar ook. Ja, hadden we met z'n allen daar gezeten. Ja. Dat is niet zo moeilijk. Dus ja, dat is ook allemaal. Dus dat is jammer. Ja. Hey! Hallo, hoi. Dag Winter. Lang niet gezien. Hoi. Het ziet er. Denk ik naar uit dat het dicht gaat. Echt? Ja, het ziet er echt uit naar dat het dicht gaat. Ik vind het heel erg jammer. Ja, kijk, is het. Kijk, het is van alle kanten, is wel, het is hier niet alleen maar een supermarkt. Het is eigenlijk een ontmoetingplek. En het, ook die mensen zijn zo open, enthousiast, eerlijk, dat je eigenlijk hun gunt, die werk. En dan kom je ook vaker hier. Maar als ik haar zie hoe zij met die personeel omgaat en ook met klanten. Zo jong. Ja, ze is 24, 25 is ze pas. Ja. Ze heeft bijna geen scholing gedaan, ze heeft bijna geen opleiding gedaan en dat is echt Rosa zelf. Dat komt uit haar hart. Maar is het definitief? Weet niemand. Ja, dat is het. Zo, moet hij in het mandje? Ja, is goed. Ik heb het idee dat je moeite hebt met het maken van je motivatie of het zoeken van je motivatie en ik heb de vrijheid genomen wat op papier te zetten. Ja. Komt ie. Op een publieke plek als de uwe komt mijn soepele en respectvolle omgang het best tot zijn recht. Door mijn stevige karakter lukt het mij andere mensen goed te lezen en gepast te benaderen. Ze moeten even kijken of we dat in jouw bewoordingen kunnen neerzetten. In Jippie-Janneke taal. In Jippie-Janneke taal.
Ik ben het aan het doen omdat de mogelijke sluiting van de super aankomt. Dus ik moet gaan solliciteren. Waardoor het mij lukt in te zien wat mensen nodig hebben. Snel te zien, dus gewoon snel. Waardoor het mij snel lukt. Te zien, snel te voelen. Snel te voelen. Wat mensen nodig hebben. Mensen nodig hebben. Ja. Dus dat ik ben zorgschermd, maar hoe ik het dan moet verwoorden vind ik lastig. In een persoonlijk gesprek zou ik het graag verder willen toelichten. Dat is toch goed? Ja, is goed. Met vriendelijke groet. Nou, tot morgen. Bedankt. Tot donderdag. Ja. Oké, okay, bedankt hè. Doei doei.